Luistert voor de beste vastenavondmuziek uit het Wierterland naar wiertfm.nl. Welkom bij de registratie van de 86e Rockstekersoptocht in de binnenstad van Wiert. Rob, goedemiddag. wie gaat het met u? Ja, nou ja, de stem heb ik een beetje terug. Daar ben ik al heel blij mee. Dus ja, wat dat betreft, we kunnen er tegenaan. En Druug tot 4 uur, dus... We gaan zien of we al die nummers in het ruige tiet ook gewoon voorbij zien komen hier op Bassin. Ja, als er nou volgens Edda Frans en Anton Moene is 22 nummers zat en het zijn internet. Nee, Er zijn er gelukkig. 68 geworden. Precies, en dan gaan we allemaal naar kijken. Daar gaan we verslag van doen. Ja, we gaan een beetje wat cijferen tussendoor. Dus, En wat gaat ook meer doen? ja, veel lol hebben natuurlijk, hè. Jullie op je vast geloven. Ja, Dus, klopt. Het Gizitje, archief ingedoken. ik ben de archief ingedoken, ik heb het hier op papier staan, maar ik onthooi veel met dat cupje van mij. Maar oh, niet alles, is maar dat? ja, zul je niet zeggen, maar dat is wel zo. Ja, Dat is ja. fijn. Nee, we gaan, ik ben even geschiedenis ingedoken, Jeroen. 1895, als ik het goed zeg. Ja, toen was er voor de eerste keer een De optocht. eerste keer, ja. Maar dat was niet in de straten van Wiert. En als ik dan de 86e editie pak, dan hebben ze een paar jaar er geen gehad in eerlijk geval. Nou, nee, er zijn toch wel optochten geweest. Maar ja, vroeger ging het met peren en wagen en met vatenbeer. En later is dat overgegangen op buurtverenigingen. Dus gaat je de Beekstraat, de Polenstraat, de Maasstraat, de Oelemerentje, Beest. Die bouwt je eigenlijk tegen elkaar op. Dat ging er ook echt fel op. Dat is nog steeds wel een beetje, hè? Dat is nog steeds gelukkig wel een beetje, ja. En voor de Udijk is er wat vergriezing gekomen. En dan hebben de Rogstekers, wie ze Udijk ontstaan gezien, ook een beetje... al in de jaren 60, zeg maar, wie dat... jaren 60, jaren 70, wie dat langzaam die vergriezing ook een beetje gewoon, hebben die op een gegeven moment gezegd van nou, die jongens, er moeten clubjes komen. Ja. En die zijn er gekomen tot op de dag als vandaag, zeg maar, zoals jullie ze kennen. Ja, en we hebben de hele archieven en alles bij ons, dus we kunnen fijn vertellen. We kunnen ook echt over, ik heb hier ook verschillende namen. Ik zeg al, Polenstraat en later gingen die clubjes. En dan had je de Wuppers, de Bloedkek, de Kuiters, de Joekels. En later is het weer overgegangen in andere verenigingen. De Wiepjes, Moerspap, Zaliger Bezoot. Ja. De Flappers had je, de Ketsers, de Vlagersen, ja, noem maar op. Heel Wat veel. een naam ook allemaal. Ja, hè? ja. Vlagersen bestond overigens nog steeds. Nog wel wat actief, maar iets minder dan voorheen. Maar ik heb gisteren een gesproken en die zit tegen mij, nou een paar jaar zitten, dan bouwen we weer een grote wagen. Dus. Kijk, dat klinkt zo. Want Dus dat we hebben klinkt alle categorieën. Eenlingen, duo's, trio's, kleine groepen, kwartetten, grote wagens. Hermeneeën. Ja, en daar hebben we 68 nummers van. 68. Die gaan we allemaal volgen. En we hebben daar onze eigen desk. Daar gaan we staan. En van nu toe gaan we de mensen toe laten meekijken met de 86e Rockstekers op. Dat is ook zo verwerkt, ja. 68 nummers, 86 Rockstekers op. Daar gaan we nog een paar keer in En de vergissen. traditionele gaten, hè, die moeten we ook hebben. Maar hier komen ze aan even, dus ik stel voor dat we gaan kijken op. We gaan even kijken, we gaan beginnen. Heel veel plezier. Ja, ik geniet ervan allemaal toe. Zo is dat. De Rockstekers zelf. Ja, met de optochtkoningin, dat is dit jaar Janine Barends. Ik weet niet hoeveel mensen die al gefeliciteerd hebben, maar dat is bij het optochtbal is dat bekend geworden dat hij verrukt mocht gaan als de optochtkoningin van zo'n vereniging de Rockstekers. Die dit dus voor de 86e keer organiseren, deze optocht.
En erop het optochtbal. Dat is voor alle deelnemers, neem ik aan de optocht van Ja, er vandaag. komen natuurlijk ook wel mensen hier die natuurlijk niet deelnemen aan de optocht. Maar het is voornamelijk inderdaad voor de deelnemers van de optocht. Die een stukje waardering ook krijgen voor alle tijd die ze in hun creatie steken. Want er kunt stiekem veel bekijken, Jeroen. Ja, Ik kan uit ervaring spreken. Ik heb zelf metgelopen bij verenigingen. zeker met zo'n grote wagen. Dat begint met een constructie, een glazen constructie. Hè? En dan peuren er hem hier en papier maché en verf. Ja, maar dat was ook wat ik juist tegen zag. Hè. Ik zei, je kunt je dat niet voorstellen. Maar vroeger met paarden en wagen en er werden wel koppen gebouwd en zo. Maar niet zo die zo gebouwd werden. Die technieken zijn veel schoner en beter geworden. Met ook muziek erbij, hè? Met muziek erbij. Hele shows. En het draait je allemaal, het kan bewegen. Dat had je vroeger niet. Vroeger nog handmatig. Hè. Dat rijden in zo en dan met een kop bewegen. En dat gebeurt nu dek allemaal automatisch. Dus zo steken er veel tijd. En ik denk dat veel verenigingen al heel vlak nodig van Vastenhoven een wagen afbreken. En dan ook al heel rap gewoon beginnen met het eerste technische gedeelte voor hun no-creatie. Ja. Ik hoop dat we nu dadelijk krijgen te zien, Jeroen, er is niet heel veel beweging in de vorm van wat de grote optochtdeelnemers natuurlijk wel altijd hebben. Maar immers wordt de aftrap geven en dan zie je altijd de rogstekers. Dus, Ja. en dan kun je ze aan. De koningin, ze weeft ook naar ons, dus Ja. we weven lekker terug. Big smile met gezicht. Ja. En ceremoniemeester Doris van der Bos, ja, die huurt natuurlijk ook daarbij hè, bij de optocht. En bij de koningin. Ja, en bij de koningin. Ja, dan moet immers weer oplopen en dat is altijd de ceremoniemeester. En dan gaan we meteen door naar nummer 2. Hè. Dat is Harmonie Sint-Jozef 1880. Met blozen op. Ja, dat lijkt me wel eindig. Als hij de eerste bloos komt er geen geluid uit. Dat is eindig. Maar dat er een bezig de conducteur moet weer hebben. Harmonie Sint-Jozef 1880. Gaan we naar nummer 2A. 2A, ja. Het is wel fijn gecategoriseerd ook, hè. 2A. Grote wagen van de Rockstekers. De Rood van Elf met Vorst Jasper. Ja, en ze zeggen wel eens lekker, Jeroen, de grote wagen, geen de prijs. Zuid nummer 2. Nee, dat is natuurlijk flauwekul. Nou ja, goed, ze organiseren het. Hallo! Ja, ik kom altijd heel veel bekenden tegen. En Vorst Jasper, die gaat nu sinds een aantal jaar voorop als de kerttrekker van de vereniging. Ik moet zeggen, dat doet het goed op zijn manier. Hè. Iedere vorst doet het op zijn manier. Vroeger had je Jan Stroet deed het op zijn manier, nee, Tom Pieters op zijn manier, Jan Koenen, dat is nog langer geleden. Ja. En het is schoon dat je bij activiteiten van de Rockstekers steeds die oud-vorsten weer voorbij ziet komen. Ja. Peter Willems heeft weer op, ja, ik ken die ook allemaal, hè. Eerste begeleider. Ja. Hartstikke fijn. Beide hadden zich tegen de kant van de grote rockstekker afkost 3024. 68 voor het puur muziek. Nummer 3, Jeroen, het gaat erop. Tot nu toe nog geen gaat, dat is wel ook historisch. En een grote groep. VVPSW Graafschap Hoornelaan. Weer trommelen ze alle 11 jaar bijeen. Ja, dat vind ik even nog altijd chic, Jeroen, dat die mij doen. Ja. En volgens mij ook eerder op een speciale plek. Hè. Achter dat we de introductie van de optocht hebben gehad, kunt je aan VVPSW Graafschap Hoornelaan. Ja, maar dat was altijd weer chic. Dus, en het hoofd niet groot, niet heel uitgepakt. Dat vind ik wel chic als dat mensen het natuurlijk wel doen. Maar het is gewoon om te zien dat die er weer altijd bij zijn. Fit trommelen ze al 11 jaar bijeen is het motto van ze.
En ze houden allemaal op een trommel op de moord van de muziek. Die foto's van de beers Hermenee. Oh ja, dat is ook nog een leuke idee. Gewoon hier de hoven aan, ja. Dan kunnen ze misschien helemaal... Misschien kan ik vertellen even de teacher doen, want we uitjuist even over die verenigingen. Ja. Ik zei al, ik kan ons daar niet voorstellen, vroeger Peert Wagen en er werd heel anders gebouwd. Dan had je die buurtverenigingen. Ik heb er foto's van gezien, ja, we kunnen die helaas niet in beeld brengen. Maar dat zoekt er ook uit duur. Even goed met ja, toch wat creaties en zo hoog mogelijk, zo goed mogelijk. Toch altijd schoon dat ze dat weer hebben gedaan. Ja, en we gaan van nummer 3 naar nummer 4. Dat doet toch iets rap. Ja, Vivi de Bouters. Was ik er maar van gebleven? Hoe van? Dat is de vraag eigenlijk, hè? Misschien dat we daar iets van kunnen zien. We zien een zwangere dame in de rolstoel. En inmiddels ook nummer 5, VV Pier & Co. Kijk dat zit zo. Kost het mensen nog? Geen idee, maar zijn naam kosten ze wel. Mijn naam kost het helemaal. Ja. Oh, Erik Fikker was. Erik Fikker, daar ja. was het. Dat was undercover, ik dacht al. Och ja. Ik dacht al. Nummer 6, Jeroen, daar Ja. zien we al allemaal uit Schots. Je mikt het snel, zeg. En een kleine groep, VV de kwakboxen, volgend jaar. Dan zien we beter. Ja. En het is wel toepasselijk ook, hè? Het liet ze slaan op de gezondheid. Ik zie allerlei mitella's en gips. En Ik vind het een beetje traditioneel. Ik bedoel, iedereen is rondom de Vasteloven toch een beetje ziek, wat brakjes. Ik heb zelf afgelopen donderdag ook nog stom gedaan, dus ja. Dat is altijd fijn. Onder de confetti. Altijd fijn, ja, onder de confetti. Ja. En dan hebben we hem toch, Jeroen, het eerste gaat. Ja, het eerste gaat. Traditioneel bedoeltocht, het gaat. Maar vertel, Rob, wat heb je allemaal gevonden in de archieven? Nou ja, Phil, ik ga het dus net over die buurtverenigingen. Ja. Hè? Gaat je van alles. De Beeksrot, de Polenstrot, de Oenemeren, de Beerst. Dat bouwt je echt flink tegen elkaar op. En elk jaar weer om de schoonste creatie te krijgen. Ik zei al, door de jaren heen komen er buurtverenigingen, dan komen er vergriezing. Toen hebben eigenlijk de rockstekers een beetje, want die zijn ook heel lang geleden opgericht. Ja. Die hebben eigenlijk een beetje iedereen aangesproken met van jongens, we moeten wel de optocht natuurlijk bij ons hooien. Dus ja, we hebben clubjes nodig. En die clubjes die komen er inmiddels. Ik zei ze net al, de Wuppers, de Bloedkek, de Kuiters, de Joekels. Allemaal van die fantastische namen die je nou niet meer zo heel snel huurt. Maar die gingen op dat moment te strijden met elkaar aan. Heeft de grootste knauwel in de naam, hè? Ja, maar ja, dat is ook vastelovend. Ja. Het draait je eigenlijk ook om knauwen. Je moet je het allemaal niet te serieus nemen ook. Vooral dat vind ik ook het schone daarvan. Maar zo is dat een beetje overgegangen naar de verenigingen die we dan... En dan denk ik even terug aan de jaren 80. Had je echt veel deelnemers aan de optocht. En dan hadden we gewoon meer als 120 nummers dek. En dan had je inderdaad VV de Wiepkes, de Flappersen, de Vlarensen, de Flodderboksen. Ja, ik vergeet er vast een hele hoop. Dat waren er ook een hele hoop natuurlijk. En dan heb je natuurlijk nog uiteindelijk weer een hoop andere deelnemers die strijden om de prijzen. 8 categorieën, dat is zeer zeker niet mis. Ja. En dan heb je dus inderdaad de kleine groep, de grote groep. Eindlingen, duo's, trio's, kwartetten, kleinwagens, grote wagens. Hermeneeën vallen niet in die categorie. Oké. Nee, uiteindelijk Dus werden die wel... nu in je groep. Die zijn eigenlijk een beetje de nugende groep, ja. Maar die gaan in ieder geval de strijd aan voor uiteindelijk tegen Hogerhoog, want tot draait je hem. Voor de deelnemer met het hoogste aantal punten. Maar een andere zeer gewilde prijs voor een optocht, dat is natuurlijk de Knauwenprijs. Want door draait het ook zeer zeker met de Vastelovens. De meest kolderieke deelnemer krijgt de prijs. De Hey-Up-prijs, ook een hele fijne. Voor degene die voor het eerst of het tweede jaar meedoet. Die wil natuurlijk ook weer een beetje een boost krijgen om door te gaan. Ja, en de eerste prijs winnen en om door mij aangemoedigd te weer. En inmiddels
Giet hij voorbij nummer 7 Nummer 7, ja. Eenling Eeuwige Schang van Boerenbond van Ongerstroond. Ja, en we hebben dat natuurlijk een klein beetje gemist. Alhoewel, ja, we kunnen nog een klein beetje zien achter ons. Ja, ik zie het, ja. Heel beschieten. Heel Over knauwelprijs gesproken, Rob. Ja, precies, dan kreeg je dat. Ja, maar de stol is inderdaad gebleven. De knauwelprijs, maar ook de heienprijs, heel belangrijk. Is er een no-vereniging en die door voor het eerste of tweede jaar mij, die kunnen de prijs krijgen. Dat geeft ze extra steun om door te gaan, want ja, je ziet het, de deelnemers nemen ze een beetje af, hè, ten opzichte van jaren geleden. Zo, we hebben het al over wat voor werk dat het is om zo'n wagen te bouwen. Ja, nee, maar er zijn maandjes in die bezig en dan sta je echt bedenkt. En ik moet heel even kijken hoe dit staat. Ik heb dat ergens neergezet. Er is namelijk een jaar geweest. Oh, hey. Vooraf van de optocht van 1983. Ja. Toen hebben de Joekels, de winnaars van 1982 overigens, die hadden heel veel pech. Want die hebben ene dag voor de optocht, daar hebben we nog wat lastwerkzaamheden, is hun wagen afgebeurd. En dan ging het. Mooie werk, helemaal voor niks. Helemaal voor niks. Maar ja, goed, dat zijn die dingen die kunnen natuurlijk gebeuren. Want het neemt even ook veel met zich mij last. Ja, dan gaat er wel eens wat fout. Ja, zo is het. Dan sta je nu zegt, ja, met de wagen afbeurt nog een optocht. Dat is hij niet. Hoe je zelf niet zoveel af te breken. Nee, maar hoe zelf niet zoveel af te breken. Dat is weer het voordeel ervan. Maar aan de andere kant, ja, goed, wat we dit niet hebben. We komen vandaag 68 creaties zien. We hebben we hebben er een paar gehad. 7 tot en met 7 al gehad. Ja. En we wachten nu op nummer 8. En dat is een wagen van de Rockstakers. De jeugdrot van 11 met hun jeugdvorst Vins. Ja, die zo straks nog storm ging in de toon liep. Dus ik dacht, komt te voort. Echt zo gestoord de Rockstakers met de jeugd. Dus die komen dadelijk even voorbij. Maar we hebben eerst een gaat. Zo eens even wat gouden rockwinners misschien leuk, want we hebben net over de prijzen gehad. Ja. De prijzen van vorig jaar, Rob. Ja, de prijzen van vorig jaar. Nou, vorig jaar... Moet ik even weer gewoon verder bladeren. Dat maakt een hele grote sprong, maar dat is niet erg. Vorig jaar waren het natuurlijk bouwclub Wierters Echte, die er met de gouden rok vandoor gingen. Met hun creatie voor Prins Filip. Ik deed op volgorde, maar dat maakt niet uit. Oh ja, dat kan allemaal gebeuren. Even kijken. 2023 hebben we het dan over. Niks ergens onderin, denk ik. Nee, dit zit niet bij mijn printjes. Dit is niet ergens misgegaan. Maar in ieder geval, maar dat kan ik nog oplossen. Ik heb nog een telefoon. Dat ergens stond. We zoeken het gewoon op. Optocht 2024, kijk. En ook Rob Schoen. Voor de bezoekers van de optocht. Ja. Overal die wagens met die kapellen op. Ja. Die is goed voor sfeerzorgen neer voor de optocht. Ja, niet alleen inderdaad hermeneden die meelopen in een optocht, maar die ook op de wagen stonden. Traditioneel van Expeditie Thees, die altijd ter beschikking stelt. Ja. 2023 gaat dit over. Stichting Bouwclub Wierters Echte kregen 190 punten voor een creatie ten eerste met Prins Filip, de eerste. Oh, dat was met, ik weet het weer, met Philips van Hoorn op zijn paard, op een wagen. Ja. En dit jaar, want dat vroegen mensen zich misschien af, waarom zijn ze er niet bij, waarom doen ze niet mee? Ze stonden bij de tram te kijken, heb ik begrepen. Zijn waal aan het bouwen waar hij niet op die creatieklog. Maar volgend jaar bestond die 1 keer 11. En dan gaan die dus uitpakken en dan verwachten ze wel weer een optocht. Ja, plus Jeroen, dat we vuurtje dan weer een optocht, maar ook een paar jaar niet. Daar wordt er eigenlijk liever ook niet meer over hebben. Waarom met dat waas. Er is overigens dekker geen optocht geweest. En die jaren nieuwtje, vanwege de golfoorlog. Dat had Tweede Wereldoorlog is dat ook nog eens geweest natuurlijk, dat er niks was. En we hebben ook nog een keer te maken gehad met flinke storm. Dat was ook een paar jaar geleden. Ja, een paar jaar geleden. En ik ben even niet in de kop, maar ik geloof ergens in de jaren 60, jaren 80, ik weet het echt niet 100% zeker, maar ik heb die eens gelezen in dat boek. Toen is er ook geen optocht geweest, toen ook zoveel sneeuw. Toen hebben ze een hele zondag gewerkt om de sneeuw weg te krijgen. Uiteindelijk is de optocht wel doorgegaan, maar een dag later. En nu zien we ermee komen, hè? De jeugdvorst Vins met zijn jeugdrood van 11 van de Rockstakers. Nummer 8 in de optocht. Hier is de police.
voor veel Wichter is dat inderdaad een droom om daar te mogen staan. Bij de jeugdraad of een jeugdvorsten zien. Ook jeugdprins natuurlijk, hè. Die hebben er ook heel veel die dat... Die komen we straks nog zien. Die gaan we straks nog zien, ja. Hallo. Er zijn heel veel mensen. Volgens mij ook. Kunt u weer een creatie aan, Jeroen? Even kijken welk nummer het is. Want ik begreep juist dat er wel even ook iets uitgevallen is. Als u even bijhoor bij de administratie. Ja. Wie net precies is weten, we kregen het juist door. Er is immers uitgevallen. Wagen kapot, hè. Dat is Sunjoke, hè? Dat is echt zo. Dat is echt Sunjoke. Want je bouwt je zo lang aan. En dan zie je zo appetiet, want dat is een lange dag ook voor die opdeelnemers. Dit is een schoon creatie, Rob. Heel bijzonder. Volgens mij aan het gezicht te zien. Met deze dag kom ik uit de kast. Ja, VV de Zwierloeren. Jacques van Pol. Ja, en die bouwt je vroeger ook grote wagens, Jeroen, de Zwierloeren. Die bouwt je ook echt grote wagens, moet ik zeggen, de Zwierloeren. Dat is dan de laatste jaren wat minder geworden. Maar ja, goed, we kennen het verhaal natuurlijk ook wel een beetje, hè, dat er al wat problemen zijn op Luken. En ik hoop voor hun echt dat de vereniging uit rust gaat komen. Ja, en was gewoon dat de Zweemers het dan in Ieren ooit en mij duurt namens de Zwierloeren aan deze rockstickers op. Maar ik moet sowieso zeggen, een compliment naar mensen van de Zwierloeren, want ze proberen er zoveel mogelijk evenementen heen te gaan. Proberen zich overal te laten kijken en dat doen ze dus ook in de rockstickers optocht in Weert. Ik heb trouwens gezien, Jeroen, ik weet niet of je het hebt gezien, maar bij de bibliotheek, hoe dat wij natuurlijk ook boven zitten met onze omroep. Ja. Daar liggen ergens in een vitrine wat gouden rockijzers in liggen. Ik heb ze gezien, ja. Door de jaren heen wel wat veranderd. Dat is even wel ziek, dus mocht immers er nog willen zien. Ik weet dat ze er nog die dagen nog even liggen, maar gewoon rap en een keer kijken, zou ik zeggen. Ja, dat is een soort tentoonstelling, hè, van het gemeentearchief. Ja, dat hebben ze een keer ook opgezet. En die hebben overigens echt superveel. Dus mogen ze echt denken van... Want toen ben je ook geweest voor al de informatie. Ben ik ook geweest. Ja, ik heb een boek, nou ja, niet uitgelezen, maar ik ga er oren aan kunnen zitten, echt. Dan gooi wat over voor die andere jaren, dat we dan ook wat te vertellen hebben. Dat is beloofd, Jan, hè? Voordat we naar nummer 10 gaan, Jeroen, even snel een quizvraag. Ja. Als hij... wie vaak in de gouden rok wint, mogen ze een mooie? Ik denk 11. Nee, 3 keer. 3 keer? 3 keer, ja, 3 keer. Nummer 10 VV de Kloddermoorders. Maar dat is motto miskoop. Miskoop? Ja, wat is de miskoop? Dit is allemaal Chinese webshops te zien. Dat is heel erg en ook tegenwoordig. Ja. Ze zien in ieder geval bij de tiet. Dat is in ieder geval schoon. Maar het is wel denk ik te klein. Of te groot, of kapot. Of in ieder geval de foto was schoener. Of de, ja, precies dat. Ik ga uitjes met ik over de gouden rok. Ja. Heel lang is het natuurlijk geweest dat hij ook echt een wier bleef. Maar ik vertelde dus straks dat in 1982 er veel pech was voor de Joekers dat hij wagen aanbeurde. Met de creatie Sprookjesbos. Toen was het voor het eerst sinds de rockstickers de optocht eigenlijk organiseren, dat een niet-Wiertse groep de gouden rok won. Dat was dus in 1983. En welke groep heeft toen gewonnen? Dat waren toen de Schoenhappers uit Beul. Met de creatie Petje af voor de carnavalsmaf. Dus het was de allereerste keer en ze wonnen hem overigens in 1984 nog een keer. Ook uit Beul. Maar ja, dat is ook lang natuurlijk aan de
Ja, nou moet ik niet zeggen, maar toch een dingetje geweest. Dat, ja, mensen vonden dat de Gouden Rog in Wiert moest blijven. Terwijl het toch gewoon hier om de schoonste creatie. Ja, precies. En ik bedoel, altijd heel chic geweest dat die Robinse creatie hebben metgedaan. Dus dat zie je ook wel dat het een beetje minder wordt. Want er zijn ook in Brabant natuurlijk superveel optochten. Ja, ik weet het niet of dit per se een grote wagen te zien in de Gouden Rog wint. Ik weet niet of je nog een aantal jaar geleden toen een bitterbal heeft gewonnen. Nee, ik kan me niet meer herinneren. Ja, ik ga even kijken, want ik heb dat hier opgeschreven ergens. En ondertussen hier nog steeds nummer 10, VV de Kloddermoorders met miskoop over de Chinese webshops. Goes in uw winkelker, bij Ali Experts. En koopt nou, betaal later. Ja, of betaal ik niet. Dat krijgen sommige mensen ook van elkaar. €11,11 met 50% korting. Koop je. €11 maar. Dat is toch geen geld? €11 maar. Dat is niet te laten liggen. In 2016 was dat, Jeroen. Ja. Dat VV op zijn 11 en eerste met 189 punten de Gouden Rog won met Bitter Ballet. Toen was het met z'n tweeën. En allebei een bitterbal. Allebei als een bitterbal. En die Don ook bij mij dadelijk. Die Dat komt heb ik nu die komt van ook tegen dadelijk, dus dat is helemaal schoon. Dit jaar met het motto alleen hand begost toch. En dat is voor later eerst zinnig al nummer 11 eraan komen, Jeroen. Dat is de eerste grote wagen eigenlijk in deze optocht. Van VV Kakelkoei naar vrijdag 4 stop van de toeren Toeten als Oeren. De hele jonge groep op in nummer 11. VV Kakelkoei. Met Veur op, de DJ van de groep. Daarachteraan de grote groep. DJ afgelast. Maar is normaal, dus is het niet afgelast. Ja, dit zie je in Robben ook zoveel, hè. Dat slijm op die zwart. Dat heeft ook die fantastisch hier overgenomen. Het jaar begonnen, 2023 deze groep. Dat is toch. Is misschien een kans voor de Hey-Up-prijs om die weer te stimuleren. Ja, en wat je toch denkt, ziet Jeroen, bij dit soort jonge verenigingen die net beginnen, die hebben nog niet die ervaring natuurlijk om bepaalde cup te bouwen en wagens te bouwen. Maar dat kan komen, let op. Dit is een hele schone start hier wat ze hier hebben. Ik moet net zeggen, ik bedoel, zeg je dat inderdaad een jongen bezig ziet en je zegt dit nog niet, moet ik dat toch wel even gezagsmeren. Maar er is nog een ander probleem hoe ze hier weer tegenaan lopen, of in ieder geval hoe veel verenigingen tegenaan lopen. En dat is toch een bouwlocatie. Want achter de brandweer rijdt een locatie liggen hoe gebouwd wordt, maar dat zal niet heel veel jaren meer liggen. Dus ik hoop stiekem toch een beetje op een grote hal
Hoe je eigenlijk gebouwd kan leren. Ga je nog al wat nodig ook in de huurtje. En de wagen helemaal op te bouwen en naar boete te rijden. Ja, en dan hoor je nog niet eens per se een hoe gehaald hebben. Je kunt hem ook moeten opbouwen natuurlijk, maar... Ik heb van de week een documentaire gezien. Rond zo'n bepaalde gebieden hier in Brobbingen, in Burg. En daar hebben ze gewoon echt bouwhallen. Dus dat is iets wat hier weer nog ontbreekt. Als hij niet bespaart op muziek, Rob. Op muziekinstallatie, die nummer 11. En we gaan Hey Wieter, maar nummer 12. Gijs en de bordjesdragers. Met het luut ons niet los. Rijk hier 11 jaar. Het is altijd goed als die verenigingen het zo lang volhooien. Er zijn er ook zat die dat niet volhooien, die echt zeggen van nou, het is klaar. Er zijn overigens nog veel verenigingen die wel bestaan, maar die niet meer bouwen. Ja, joh. Oei, wat een tang hebben ze erop. Oei. De corona laat ze niet los. Ik dacht, we zullen het er niet meer over hebben, maar ja, komen ze er dan toch met. Nou, we proberen het een beetje te vermijden, hè. Maar, we proberen het te vermijden, maar... Nummer 13, een eenling. Meebed en Kei Schoen. Dat wordt flink gepoetst, hoor. Schoen. Ja, schoen hè. Echt kei schoen toch? Kei schoen hè. Schoen. Oh, kijk eens. De poets heeft het vast geloofd, ik ken het hè. Dat klopt. Heel weinig in de geval met de confetti en die serpentines. Ja. Hier is even bijkomen, hier is even lekker uitslopen. Misschien was draaien en dat was beginnen met poetsen. Die vettige tang is toch wel een terugkerend iets, hè? Ja. We hebben nummer 12 en ook bij nummer 13 ook weer. Ook alweer. En meteen erachteraan nummer 14, een kleine groep. Die van Luke en van de Heij. Een veerstonder flitsend op. Het is heel hard gereden. Bij de flitspol voorbij. Er was steeds minder van, hè, flitspul. Het waren allemaal flitspul die ergens tijdelijk stonden. Dat is extra vervelend. Extra vervelend, maar goed. Goed. Ik bedoel, verzin dit maar ieder jaar die creatie. Hè. Is het, ja. Dat geldt voor alles, geldt voor optoogdeelnemers, geldt voor mensen die in de Bontenhoven spelen. Verzin dit altijd maar. Schoene naam ook. In ieder geval van de groep VV de Glaas, zekerkes. Opgericht in 1983. Ze komen er nu aan als nummer 15 met het motto kringloop. Dus kijken wat dat die allemaal weer elkaar verzameld hebben bij die kringloopwinkels in Wiert. Ja, en jij zegt het, in 1983 opgericht. Ja, we hebben het trouwens over de Knauwenprijs gehad. Daar is ze in 1988 met Alaaf. Al-Af. Het is niet Alaaf, maar Al-Af. Ook de eerste groep? Dat is ook de eerste groep, ja. Dat is ook hartstikke handig. Alles hebben we wat je niet wilt. We hebben het allemaal. Een kringetje waar jongens en bandjes een kringetje wat la. Oei, Rob en de Vuvuzela te kopen in de kringloop. Oei. Ja, dan kun je nog eens lekker mee in zijn oren toeteren. Het was van WK voetbal toen, hè? In Zuid-Afrika. WK voetbal Zuid-Afrika 2010, hè? Ja, hij had allemaal zo'n plastic ding. Allemaal zo'n plastic ding. En dan word je niet blij met zitten, dan zit je gestopt bij de oerentoeters. Dan kun je beter ergens een toeter in de oren hebben van die hermeneeën. We hebben allemaal vanaf 11 cent de chicste producten die je maar kunt verzinnen. Echt. Vanaf 11 cent. 1 en 1 gratis.
En van de glaaszeker is nummer 15, dan gaan we door naar nummer 16. En een grote wagen die hier aankomt van VV de Persbak. Met Prins Lars voorop zetten we het Hilal op de kop. Het zijn inderdaad de Prins op een raket. Ja, en dat is dus niet een beetje uitpakken, maar gewoon goed uitpakken. Buurt ze lekker zeggen, hè, die Prins en die verenigingen, we gaan helemaal uitpakken, maar dit is echt helemaal uitpakken. Hier de groep astronauten voor de wagen. Ik heb alleen de Prins Lars nog niet gezien, jij wel? Die heeft al op een raket zit. Dat is een schone jonge groep. Ja, dat is toch goed dat die erbij blijven komen, hè, jonge groepen. Dus als dan blootje doet, dat moeten we niet hebben. En ik wil vandaag ook even vooral uitspreken, Jeroen. Ik ben vooral blij voor de optochtdeelnemers. Het is niet te kort, want het is normaal wel goed met de optocht. En dan je echt, ik weet niet hoeveel logen aan. Ik weet niet dat ik goed smijlen heb bij een spat bij de wiepjes. Nou, dit was stervenskoud. Ik weet nog niet hoeveel kleren gaan hij. Maar veel in ieder geval. Dus ik ben blij voor de optochtdeelnemers dat het en niet koud is en niet regent. Want Extra druk nemen de kant. en door nog extra druk nemen de kant, want er zit in zelf het bassin. Wat zit hier helemaal vol in? Ja, je ziet het, Jeroen, dit past net ook, hè. En dan moet ik veel stellen, vroeger was het nog veel erger, hè. Ja. Moet ook altijd tegenwoordig begeleiders neer van de wagen lopen. Er zijn mensen van de vereniging die zich opofferen, die zeggen, we lopen niet met de groep mee, we gaan niet op de wagen staan. We trekken het hesje wel aan. En we zullen het weer veilig. We loodsen de chauffeur door het parcours in. Vooral dat, want niet altijd in de tractor voorop, maar ook soms achterop. En die zullen toch er doorheen geloodst moeten worden. En zeker hier op het bassin, hè, want dat is hier toch behoorlijk aangepakt. Het past ook allemaal maar net. Die heeft de tractor neer van ons af. Ja, en nu Rob. Hoe zijn we aanbeland We zijn inmiddels? gewoon van de persbak. Gewoon binnen, VV geen grens. Schijn heilig en is ook heilig. Is ook heilig, ja. Daar kun je heel vol mee met zo'n Ja, daar kan ik eigenlijk van alles bij bedenken. Ja, de vraag is altijd Suzanne. welke kant ging het op, Er hè? zijn wat misdienaartjes aankomen. Gevoelig ook weer bij even ook altijd. Ja. Maar toch ook wel weer schoon dat er iets van... dat er iets mee gewoon doet. Ze brengen het licht zo te zien. Oh, die ken ik, die mensen die het leeg brengen. Dat zag ze ook goed tegen mij. We komen nu vrede en geluk brengen. Ik zeg, zet maar in de gang neer. Hoe zou dat komen? Ja, en ik ben eerlijk, ik zie het sport. Het is niet voor het eerst ook dat in de optocht gebeurd zijn, dit motto. Dat is ook overigens ook niet erg, want iedereen doet het weer op een eigen manier.
piepshow, daar hebben we het over. Nummer 18, VV de Kernalies. Je mocht er altijd allemaal denken aan dat mensen zo'n houten bakvuur zich hebben. En dat je er dan in wordt kijken, zeg maar, dat is dan de piepshow. Dat had je ook heel lang gelezen, een keer in optocht, kan me nog herinneren. Hallo, koekjes genoeg. Genoeg mogen die drinkjes wel weer even dicht. Ja, mensen langs de kant. Als je Nederland Kernalies Jeroen, dan zit ook de mens bij. Ja, de presentator. Hoe zou je het even afgehaald hebben? Uit de piepshow dingen. Uit de piepshow. Auditie voor gedaan. De piepshow van VV de Kernalies. En dan gaan we door naar de groep waar we het net over hadden. Die de tweede jas bitterbal gewonnen hebben. Ja. VV op zijn 31ste. Alleen hand Begos toch? We zeggen het verkeerd, ik zie het nu ook. Dus, alleen handbagage toch? Ah, kijk. Ja, we zoeken het verkeerd. Er is toch een fotospatie hier op ons blaadje. Alleen handbagage toch? Oei, dat wordt zo in zo'n pasding gepropt. Dat je een kindje van de vliegveldje. Ik moet zeggen, je kindje alleen, ja. Ja. Pas je het wel onder de stoel, pas je het wel in het rek bovenin. En dan kun je nog, moet ik hem wel meenemen of wordt het toch nog in het ruim? En zelfs als het niet past, Jeroen, dan kregen mensen het nog voor elkaar om met mij te krijgen. Dus, Kijk, dan werd erin gedood. En nu we langzaamaan in beeld kun je een trio, VV de Alpino's, die zijn schoen genaaid. Dat is gewoon dubbelzinnig ook weer. nou, maar dat is het schoenen vind ik ook denk aan een motto, hè. Je kunt zo heel veel dingen bij bedenken, en vooral dit. We zijn schoen genaaid, ja, hoe werden ze tegenwoordig niet genaaid. Dus dat is wel weer erg toepasselijk ook dat die dat gekozen hebben dit jaar als motto. Een biertje zien wat het dan moet voorstellen, wat voor genaaid zo bedoeld werd. Ja, ik zag het al in beeld, maar het eerste hoe ik wel aan moest denken, dat was inderdaad een nijmachine. Maar dat zag ik gelukkig ook in beeld. Die is goed genaaid, alles aan eentje brooien. Echt. Zo hoeft je boxen met kort te maken. Echt hoor. Zo weer kort te maken. Alles vast. Zie wat is goed genaaid. Kijk, het rood in de nijmachine. Ze zijn aan elkaar genaaid. Ja, dan zie je genaaid. Dan zie je wel genaaid, ja. Dan zie je genaaid. Zo meteen... Dat er een reds in zit in genaaidjes. Ja, dat roep ik inderdaad wel, ja. Ik zie de volgende dadelijk ook wel weer eraan komen, Jeroen. Nummer 21, VV niet te kloppen. Die hebben hoe genoemd. Opgericht in 2006. Hebben een keer eerste prijs gehad bij de kleine wagens in 2017. En hebben ook goed, dat zit er hier niet bij, maar ik weet het toevallig, hebben ook goed volgens mij de hele prijs gehad. Dat ze pas bezig waren nog even die extra motivatie te krijgen om er tegenaan te komen. Veel motten naar de wc en maken muziek met hoe genoemd. Dat is de uitleg bij het motto.
ook heel weer twee kanten op. En gaat je hoegenoot mee naar de wc, moet je een hoegenoot in de vorm van muziek. Oh, wat voor hoegenoot erop? Aandacht. Goedemiddag, muzikanten. We beginnen dit concert met Nieuwe Buurt. Een speciaal welkom aan de solisten van deze middag. Die zich opgelopen door André Verraad. Van nummer 21 naar nummer 22. En een grote wagen van CV Niet Normaal. Ja, de eerste Robinse deelnemer. Een steekje los hebben ze. Wat hij al zag, het vlaggen zwaaien. Ja, dat is echt heel erg in Brabant. En ik vind het ook vooral altijd goed om te zien. Je hebt verschillende stijlen van bouwen. En de Brabanters die bouwen ook uit in een bepaalde stijl. Misschien een stukje makkelijker dan dat misschien bepaalde verenigingen in Limburg doen. Maar goed, ook door weer de waardering uit te spreken. Maakt het maar, verzin het maar. Het ziet er hartstikke schoon uit. Maar het ziet er schoon uit, zeker. En ja, ik zei, mag je straks als achter de vlaggen komen terug. Het springen, de muziek erbij. Ja, dat duurt zo, dat duurt bij Brabant. Ja, ik vind het chic, Jeroen. Ben ik echt oprecht dat die er weer bij zijn. Want ik heb er zijn er altijd wel wat, die meiden aan de optocht. Maar we hebben jaren geleden dat je echt best behoorlijk wat Brabantse deelnemers had. Deze komen uit Zurich. Deze komen van Zurich. Een hele groep, daar gaan we nu zien. En dan zie ik wiet in de verte door hun grote wagen hoe dat het mij eindigt. Ja, maar dat doen die Brabanters vind ik ook echt altijd super goed. Ik weet niet of je goed ziet, gewoon kijken in zomer heen door de optocht. Ben ik nu het? Ja, nee, trouwens wel een keer. Ja. 25 februari is dat weer. Dat is een optocht die eigenlijk, daar kun je niet vrijwillig zeg maar aan mij doen. Je bent echt gevraagd door de organisatie om door mij te doen. Die gaan er van tevoren allemaal kijken bij die verenigingen. Wat hebben ze gebouwd, wie groot zijn ze, wat gaan ze doen. En werden dan uitgenodigd om door mij te doen aan de optocht? Ja, dan werden ze uitgenodigd om door mij te doen aan de optocht. En die hebben er ook een aantal keer aan mij gedaan. Dat zie ik niet verbazen als ze daar ook komen zo weer. Dit suzeer niet? Ja, 25 februari is dat. En die mensen die zijn enthousiast, Jeroen. Dat kun je zien, want die beginnen een optocht met lopen. Dan begint het enthousiasme en het hoor je ze vol. Tot aan het eind van een optocht. En dan is het dat ze het rondje single helemaal hebben rondgemaakt. Een kleurrijke klei aan. Ja, kleurrijke klei aan. En kun je je dat nog herinneren, Jeroen? Vroeger dat je weer een klein manneke was. Dat de optocht nog langs de zeekoers gingen over de Maasport. Kan ik me niet meer herinneren. Kun je je niet meer herinneren? Nee, ja, ik wel. Ik ben ook iets hooier al zegt natuurlijk. Dat kan mee te maken. Wij stonden vroeger altijd aan de single ook. Ja. Stukjesgebied erop, dat kan ik me herinneren als klein jongske. Dat ik daar stond te kijken naar de optocht. Eigenlijk is de optocht altijd begonnen op de parallelweg. En dan gaat de Boeno natuurlijk ons stad Hoeslichts. Dan gaat de bocht op de single op. En dan gingen we voorheen zeg maar naar het Sint-Jans gasthuis. Dan gingen ze eigenlijk de straat in, zeg maar, Vogelsbreek. Bij het tankstation weer naar rechts. Op die rotonde. Altijd lastig ook voor de wagens natuurlijk, een rotonde. En over de door de Maasport overheen te gaan. Door weer de single op. Langs de tram, zo nog eentje van een optocht heen. Maar goed, ook al is de route korter. Het maakt het plezier van deze mensen er in ieder geval zeker niet minder op. We zijn nog steeds bij CV Niet Normaal. Steekje los, nummer 22 in de optocht. Kijk ook wel een grote groep, hè. Dat is toch bizar. En mocht je nog net toe eens inschakelen. Je kijkt naar de 86e Rockstekers optocht in de binnenstad van Wiert. Ja. Met een live verslag met Wiert FM vanaf het bassin. Moet lekker druk is in ieder geval. Ja, emotie. Veel op de eerste druppeltjes, maar ja, dat doet ons in ieder geval niet tegen. Fijne emotie. Kijk, bij deze wagen dan zie je alweer iets meer bewegen ook, hè. Flink wat wagentjes ertussenin.
Er wordt een heel steekspel gespeeld. Ja, maar dat vind ik ook goed. Ik moet zeggen, dat doen echt niet alleen de Brabants, ze doen ook zeker de Limburgse groepen. En dat vind ik wel chic, die pakken uit. Want die zullen het liefst nog, ik weet niet hoeveel tussenwagentjes bij hebben. is het dus echt de strijd tussen twee deuren. De prinsen trekken de strijden voor de hand van de prinses. Oranje kloof, roze kloof, Stekenberg. Zo, de stikt los. Is het dus echt de strijd tussen twee deuren. De prinsen trekken de strijden voor de hand van de prinses. Oranje kloof, roze kloof, Stekenberg. Zo, die hebben dus niks los. Voor de 11e keer bedankt zit erachter op de wagen. Dat was nog eens een grote groep erop. Goede creatie, ja, dit vind ik fantastisch. Dat vind ik echt ziek. Dat ben ik niet in de rest van kort doen, zeker niet. Want doet met mij, gootje met Stone, gootje kooi maar in. Dat doen ze wel, maar ja, dat vind ik fantastisch. Grote creaties. We gaan inmiddels naar nummer 23. Duo gepeerskuttels. Motorclub Baard in de Keel. Ja, dat zit natuurlijk al heel erg veel, hè. Motorclubs mogen niet meer zoveel, hè, tegenwoordig. Gehuurde motoren al gewoon. Ja, zo zie je hier ook bij Jeroen en Motto hoeft helemaal niet moeilijk te zijn. Het duo is wel wat uitgebreid. Ja, het is niet echt een duo meer. Nou, maar het is nog een kleine groep natuurlijk, hè. Kleine groep, dus... Ja. Dat is van een paar man naar heel wat meer man gegaan, maar dat is alleen maar chic. Een schone naam bij wat er nou gebeurt, Rob. VV no loopt toch eens door. Hoort ze maar aan. Heel toepasselijk voor een optocht dit. Ja, gewoon bij optochten huren gaat. Ik weet dat dit de organisatie er niet zo blij mee is. Die hebben het liefst dat zo kort mogelijk op staan. Maar goed, elke vereniging wil gewoon zijn echt laten zien. En terecht ook. Want als hij er morgen aan bouwt, morgen aan werkt, dan wil je het ook laten zien. Dan wil je het ook laten kijken. En dit is gewoon het moment. En dan moet je griepen, klaar. Ik bedoel, ik doe het ook als ik eerst kom met de buurt, dan wil je er ook helemaal laten kijken. Dus geldt voor die optochtdeelnemers echt niet anders. Die willen zich helemaal laten kijken. Maar het duurt wel nog even voor dit te komen, dus dat is wel heel toepasselijk, ja. Oh, daarachter zijn er alweer bordjes aankomen. Ook Sumetijn, eerder jaar zit je erbij, sinds 83 denk ik, of wanneer we toen is ze begonnen, VV de Eindling. Ja, Nick van Ham, VV de Eindling. Ja, Nick is een jong die al heel lang meeloopt in de optocht. Opgericht inderdaad in 83 voor de 84 voor de eerste keer meegelopen in de optocht.
En hij zag les tegen mij, volgens mij. Hij zit, pint me er niet op vast. En dat zie je ook zeker in de Nick van Ham trouwens. Hij zit, volgens mij ben ik de langslopende eenling in de optocht heen Weert. Jij kunt dus zo meteen met nummer 25, eerst nog 24, inmiddels in beeld. VV no loopt toch eens door. Hoogst maar aan. Ja, dat ding is ook weer aan kleren maken, Jeroen. Dus Ja, er wordt flink gehakt en er is ook flink gehakt ter voorbereiding te zien. Ze hebben de roeibangen van gekregen. Ze lopen wel door. Oh, een beetje kunst. Ik dacht, doe gewoon een klein beetje kunst, wij wel, dus... Ja, ik ga hem toch heel even zien. We hebben toch gehad de traditionele optocht aan Nick. Nick, VV de Eindling, sinds 1983. Eerste jaar de optocht vast in 84. Nee, in 83 was de eerste. Dat was de allereerste optocht. En geen 1 jaar overgeslagen? Ja, doe een oorlog en al het gedons. Ja, en de corona en zo. En de corona en de poppenkast allemaal. Ja, ik dacht, ja. Maar goed, ik geloof nou dit jaar, of ik bestond, ja, ik bestond nog veel langer. Met mijn Barcelona-vereniging, 41 jaar. 41 jaar. Wie houdt je het vol? Ja, helemaal niet. Nou mooi, dat is misschien tijd om te stoppen. Nee, mooi niet doen. Want je doet het hartstikke leuk. Het is gewoon creatie. Ja, ik dacht, doen een beetje kunst bij wel. Meer te veel. Dus ja. En ik heb op mijn rug ook wat dingen. Ja, ook dat is kunst, hè, jong. Dat is ook kunst. En ik vind de kunststijl al heel lang dood en hoort je het vol, Nick. Ja, Angst wezen. Toch een. Nick, veel plezier en succes, jong. Ja, dankjewel. En dan door weer naar nummer 26. Ooie Woose en Co. Met vertrekken 4 keer 11 jaar. De trekzak. En het kerkje weer uitgetrokken. En nu trek ik. Mooi waterboy. Ik trek vergeten te bursten. Dit is echt niet gezond. Heb je de doet gedaan? Ja, dan zie je het dapste. Ik trek vergeten te bursten.
trommel met een accordeon. En dat kerkje erachter met 11, hè? Met 11, 4 keer 11. 4 keer 11, ja, dat is toch een behoorlijke tijd. En dan zo meteen, ik ga vast even vooruit kijken. Ja, een grote wagen weer. VV de held op zak. Ook niet weg te denken te optocht. Met een herkenbare motto, goed genijd. Goed genijd, ja. Het maakt je goed niet uit, hè, wat je doet. Alles is al een keer gedaan. Maar het is juist wie steekt het in? Op een eigen manier. Op een eigen manier. En ondertussen kun je nog steeds de ooiewoos en ko voorbij. Ja. Herhaal ik. Zou die allemaal les hebben gehad voor de auto? Nou, ik huur wel overal schone muziek uit komen, dus ze kunnen Allemaal verschillende liedjes. Ze kunnen het allemaal spelen, ja. Toch een wat geoefend, ja. Dat is toch knap. Dat is nummer 27. Ja, we hebben even moeten wachten. Dan wachten we een balloon, zeggen ze altijd. Zo is het VV Huid op stuk. Ik ben ook ondertussen een lekker stukje kaak aan het eten. Oh. Ja, we hebben net gekregen hierachter. Dus, lekker. Nou, ik heb ook zin in. Fijn, Dus, hè? ja. Goed genij is het thema. Ja, maar de hele op stuk, ik zei het al straks tegen dich, ook niet weg te denken uit de optocht al heel wat jaren. We hebben inmiddels ook een eigen fiche wat net zooien. Ja, nou, dit is gewoon een groep die altijd enthousiast is, die enthousiast bouwt. En dit is een van die groepen die een paar jaar geleden dus ook heeft meegedaan in Zurmering. En de optocht waar ik het straks tegen zag. En daar ook gewoon de eerste prijs wonnen. Zo. En er is 1 jaar geweest, toen is de optocht niet doorgegaan. Toen hebben ze ook flink uitgepakt. Dat was overigens met die creatie in Broben. Dat was met de hele schone creatie, joh. Juist, met dat circus. In de hal van Smeert. Als het door was gegaan, Jeroen, dan had zomaar geen kind die de gouden rog ga je kunnen winnen. Ja. Je weet het natuurlijk nooit. Je weet het nooit, want wij zijn natuurlijk niet de jury. Wie kijkt je er nou, wie gaat niet er met hem? En je hebt er hier wel een paar in de stond van de jury trouwens. Ja, even uur stonden er een paar. Een heel groot nijmachine kunt je eerst de kant op. Erop. Ja, en op zich is een grote groep. Hebben misschien iets kleiner gebouwd dit jaar. Ja, klein. De bewegen allemaal weer net zoals je eigenlijk van zijn gewend ziet. En dan komen we nu nog iets wat wel heel goed past bij de actualiteit van het afgelopen jaar. Namelijk Ken Heert de Barbie. Ja, de film is super populair geweest. Ja, de film is super populair. Ik heb hem overigens niet gezien. Nee, ik denk dat het gewoon overal voorbij. Het komt overal voorbij. Zo heel veel foto's op social media van iedereen. En ik zie nog al een soort Barbie-wagen aankomen. Voor de toestand, dat is ook al god dat niet lang. Hè. Iedereen, hij vroeger wel zoiets.
En dat dat nou weer helemaal in is, dat is weer heel bijzonder. Ken en Barbie. Ergens een mooie auto vanaf gehaald. Beetje verbouwd, geverfd. Net er nog rijdt. En dat er, ja. De APK er nog op. Ook heel belangrijk ergens, moet je niet meedoen. Kentekenplaten, gaffels. Ah. Ja, maar zo te zien, Jeroen, duurt de wagen het niet meer, want hij werd aangeduwd door de tractor. De tractor. Ja goed, dat maakt ook in principe niet uit natuurlijk. nog mooier is als de wagen zelf. Nog mooier als de wagen zelf is, joh. Maar goed, het werkt, het reed. Helemaal geweldig. Nummer 29. Een kleine groep VV Genepongel. Vlees met Genepongel. De stewardessen komen deze kant op. Vlieg met ordinair. Opgericht in 2007 en ook een keer de Knopenprijs gewonnen. Met Alaaf. Nee, dat is van de vorige groep. Dat valt ja, dat zit denk ik niet op een sprintje, maar dat maakt niet uit. Ze hebben een keer in de Knopenprijs gewonnen. De vieze, vettige buksjes krieën op de vlucht van Ordinair. Die lopen er ook rond, hè. Sigaretten, vieze boekies. Nummer 29 dus. En dan staan we hier toch al even, Jeroen, en dan gaan we al gewoon bekend zo de helft van de optocht heren. Samen in de wolken, maakt niet uit hoe erg. Vlieg met vlieg met ordinair. Ook een eigen nummer gemaakt bij de wagen, die van Genepongel. Ja, dat gebeurt over. Vroeger was dat ook heel veel. Ik weet nog in de jaren 80. Daar hebben ze de Wiertenvolk best wel verrast. Als pap zo bij de wiepjes. En die hebben ook een hele grote aap gebouwd. En toen brachten ze echt de vastelovend. De brengen de samba, de vastelovend, karamba. Iets was dat thema, ik weet het niet helemaal, maar iets in de vorm. Maar die ook een eigen nummer erbij. Ja, maar toen ook, eigen liedje. Ik weet dat Mark Fontijn een aantal nummers heeft gedaan ook voor de wiepjes. Ja, nummer 30 inmiddels. Duo 30, Wim en Lou. Antje van de Statie, anno 2024. Uitbeelding van de Kebab Boulevard. Ja, kennen we die trouwens ook niet als een ander duo? Ja. Ja. Ze maken ook muziek, hè? Iets met Deen de Hanger. Deen de Hanger, ja. Maar ja, goed, ook die jongens zijn enthousiast. Er nog een aantal jongen mee met een optocht. En ook zeer zeker niet weg te denken. Luutjes Kebab. En Veurels inmiddels nummer 31. En het zijn de ooiers van de jeugd van de Rockstekers. Geleden met die dagen met echt de piste af tot weer knock-out gewoon. De jeugdprins aan. Nummer 32. Jeugdprins Westernierste. Nou even geen skiën, boksen of voetballen. Maar die zijn vastelovenschoppen samen knallen. Ja, dat ben ik er niet. Dat heeft nog wel een hobby. Ik heb natuurlijk een interviewtje van de Rover weer.
En, Skiën, boksen, voetballen, blief je daarbij? Ja, dat weet ik niet. Misschien heeft er vast nog wel wat meer, maar je moet echt wel af en toe keuzes maken. Een druk schema op de heeft hij al. En dan Anne is jeugdprins. En dan Anne is jeugdprins. Ik kan heel veel van dat soort dingen nog even wat minder doen. Ik heb flink gesprongen op de wagen. Het gevolg van de prins, van de jeugdprins. Ja, ik zie het van heel uit. En ik kan het hier ook op beeldje zien dat er de huppelpumpjes bij stonden. Ook in de vaste prik natuurlijk voor de rockstekers, de huppelpumpjes. Ja, en de mascotte van de rockstekers zit er ook bij, Jeroen. Roggy. Roggy, ja. Ja, Roggy, ook een aantal jaren al de mascotte van de rockstekers. De speakers zijn al een beetje opgeblazen, Jeroen. Nou, die zullen al even aan, ja. Die zullen even aan. Overigens, als we dan ook, want we hebben nu jeugdprins West gezien. Straks kregen we natuurlijk prins Ruud. Vroeger, even een leuk feestje tussendoor, werden de prinsenwagens gebouwd door de buurtverenigingen. Ja. Er werd een prins uitgeroepen en de buurt, hoe dat eruit kwam, die bouwden de prinsenwagen. Tegenwoordig is dat niet meer, die hebben gewoon een vaste prinsenwagen. Nummer 33, Jeroen. VV Jensers. VV Jensers. Marie Hachi. Ook weer dat ene thema, wat wij hoe je vermijden eigenlijk vandaag. Ja. Aan de kant erop. Ja, aan de andere kant, Hachi, het komt je ook wel weer een beetje overeen met verkooien in, hè. Ik heb er een paar dagen voor de Vastelof nog last van gehad, dus dit is zo goed als kwiet. Het heer dat die in wiert, hè, Noordervastelof. Ja, maar Noordervastelof vind ik niet zo erg. Die is de Vastelof het wel. Ja, dan gaan we weer naar Brometje, Jeroen. Nummer CV de doorzetters. Ja, CV de doorzetters. Solakkengang. Met een hele grote slak. Als wagen. En daarmee komen we op de helft van de optocht. Met nummer 34. En ook hier zie je weer, Jeroen, in de verte, de vlaggen. Kijk als eerste, nummer 34. CV de doorzetters. En slakkengang. Ook weer zo'n grote groep erop. Welkom in Wiert van de Zaak. Rondje van de Zaak. Rondje van de Zaak. Rondje van de Zaak.
en ook dat is Jeroen, bedenk je er allemaal bij, hè, dat danske, dat je erbij gaat doen bij de act. Ik vraag me altijd af wie lang dat ze door van tevoren op oefenen. Dat is ook weer ieder overal verschillend. En de picknickdoor voor mij. Picknickdoor voor mij, rollators mij. Oh, en dat is de slak. En de slak. En je ziet heel veel ook bij de groepen tegenwoordig en ook bij de Brobantse groepen. Die hebben er een camera op staan. Omdat ze het zo dicht bouwen. Je zit dus gewoon ergens in die het allemaal bestuurt. En dan kan door middel van de camera zien wie dit er moet rijden. Ja, als in de groep toch wel een beetje een behendige chauffeur nodig. Ja, zeker. Dan moet je ook kunnen bouwen ook, hè? Dat zijn bochten. Dan moet je echt op kunnen bouwen. Ja. Hey, en toen meteen komen we nou nummer 35. Die van Os en Veer. Met Krump in de zorg. De Krump in de zorg komt eraan, Rob. Nummer 35. Ja, de zorg altijd natuurlijk een goed item, vind ik, voor de optocht. Die van Os en Veer. Ja. Ja, want er is altijd al schoon in de zorg. Dus dat is ook weer zo'n schoon terugkerend item altijd in de optocht. Want dan kun je over kallen eigenlijk. Hè. Wat er allemaal misgeet, hoe het bezuinigd werd, wat wel kan, wat niet kan. En ik zie een van een bed aankomen. Een ziekenhuisbed op wieltjes, gelukkig. Met het infuus boven het bed. Dat is best wel goed dat er wieltjes ook in zitten, jongens. Je toch pijn in de rug aan het voor de optocht. Hoe ze liggen met z'n tweeën in één bed, Rob. En dan ging je de baan. Dan ging je de baan. Je kreeg geen bed, alleen meer de beddingen moeten wat groter weer, wat breder. En dan met z'n tweeën erin. Ja. Pijnige broeken. En daarachteraan 36, de geknakte stiel. Dat zijn de gebroeders Moen. Hè. Ook al jaren natuurlijk vaste prik in de optocht. En daar was dat, dat doet zag 22 nummers is meer dan zat. Ja, vaste lovend. Vegan op latten. En achteraan nummer 37. VV Verdrijen met Gene Silent Disco. Ja, dat is dan de eerste letter van Gene. Of wordt er wel einde. Hè? Nog eens even tussen gesteerd. Hebben we goed gewonnen, hè? Even in de administratie kijken, nee. 2 prijzen in 2019 bij de duo's. Ja, en in 2023 hebben ze de aanmoedigingsprijs op de hei gewonnen. Op de hei gekregen, ja. Niet alleen natuurlijk de grote rockstekersoptocht. Ook nog optocht op andere locaties in de Wiert en er meer. Gisteren bijvoorbeeld op Moezel. Dat was de optocht. In samenwerking overigens met Luke. Met de druppeltjes. Ja, met de druppeltjes. Op Bossen was er ook optocht. Eén van deze dagen, ik geloof dinsdag. Bergen hier weer de Wichteroptocht in de stad. De Wichteroptocht in de stad en hij nog in Nieuwiert de optocht. Ja, dat is wat dat betreft je optochten zat. Altijd hij inderdaad. Geen silent disco. Nou is overigens wel zo, als je mij wil doen aan de rockstekersoptocht, kun je niet voor zeg maar, een andere optocht meedoen. Wil je in de prijzen vallen. Ik wil niet zeggen dat het niet zo kennen, maar moet je rekening mee houden als je ergens anders meedoet, dan dan kon je inderdaad zomaar niet in de prijzen. Vlaamse spuur kunt ook de bochtjes in bloed. Dat is allemaal stil moeten zien. Het werd bij ons lastig, denk ik, Jeroen. Ja, hier ook, ja. Goed, dat is de DJ. Ze hebben de koptelefoon allemaal op voor de muziek. Ja, ook dat is iets wat in is, hè? Silent disco. Silent disco. Altijd goed om te zien, dan stonden ze ergens in zo'n tijdje, hebben ze de koptelefoon op, je hoort net te zingen, maar je hoort verder geen de muziek. Ik ben toch wel benieuwd hoe ze nu nog aan het luisteren zijn. Ik ook, ja. Ja, in ieder geval aan LP's geen gebruiken bij deze DJ.
Oei, nu is het geen silent disco meer. Nee. In ieder geval toch een klein beetje wat er door die koptelefoons heen gaat. En de einding komt er weer aan, Jeroen. VV Halvum slipcursus. Ik zie het hem al door, inderdaad. Zou je een vettige onderbox aan hebben? Ja. Slipcursus, dat zou je zo maar kunnen natuurlijk. Hè? Hij is een beetje in ieder geval incognito als een autocoureur. Dus is dat nu de slipcursus? Of jullie een volle slipjes in, inderdaad? Ja, je er echt tot de remsporen nog in zitten. Dat, ja goed, hij moet ze zelf wassen natuurlijk. Hè. Of weer niet een ongeluk, dat scheelt weer. Het is in ieder geval een protongenbox. Nummer 39 komt eraan. VV de Vlaren zit 85. Zie je er ook zo een? Ja, dat is Ad van Mierlo. Ik heb Ad gisteren nog even gesproken toevallig. En hij zegt, ja, ik heb immers bereids gevonden en mee te lopen ook in de optocht. Vroeger maakte overigens de Vlaris grote wagens. En hij zegt, ik denk een paar jaar en dan zou er misschien wel weer zo'n wagen aan kunnen komen. Dus dat, ik ben benieuwd. Zie je er ook zo een? Altijd even in ieder geval aan heel veel wagens, verschillende wagens ook gebouwd. Niet alleen bij de Vlaris, maar ook bij andere verenigingen. Misschien ook voor jonge verenigingen leuk is dat je denkt bij jezelf, we zien wel gerne wat hulp willen of wie we iets moeten doen. Trek je altijd aan ze niet als, zou ik zeggen. In ieder geval een grote naast zit op vandaag. Een grote naast zit erop vandaag. Een hele grote naast, dus dat is ook... Het is een uur staan. Ja. Dat feit open sta je echt heel dichtbij. Mooi maar eens een keer opletten. Schatje, ik kon niet links af. Schat, ik kon niet links. En inmiddels in Bieltje nummer 40. VV de Strootverkers met stront eigen wies. Ja, en de Strootverkers doen ook al heel wat jaren met, kan ik je vertellen. Misschien weet je het nog, vorig jaar of de optocht van vuur, hebben ze die heel grote wasmachine gehad. Ja. Ja, die weten het ook iedere keer wel te verzinnen, moet ik zeggen, die jongens van de Strootverkers. Maken iedere keer een heel schone creatie. Ja, van Wiert Zuid inderdaad. Ook die jongen die trekken echt alles uit de kast om weer wat schoens neer te zetten. En vooral de knol ook in behuur heel erg goed naar vuur heeft. En een toepasselijk thema denk ik ook voor deze groep Stroom tegen Wies. Strootvliegen die komen op ons af. Loesteren doe je niet even. Er zitten eigenlijk een paar vlegenmeppers meegenomen nog. Ik zou toch rechtsaf. Ik zei toch die doorhangen ook moest pakken. Jongen. Ik sta nog niet. Schoon gemaakt. Deze wagen en de hele groep. Stront eigen wies. VV de Strootverkers. Ja, maar dat is ook wat ik zeg. Ja. Die iedere jaar verzinnen die toch weer iets. Dat is ongelooflijk. Knollers zit bij u echt heel erg goed voorop. Daar hebben ze ook volgens mij een aantal keer gewonnen, ook de knollenprijs. Ja. Ik kan me een paar jaar geleden nog herinneren, de auto op een kar. Ja. We zijn zo te... Dat hebben ze gedaan. Ze hebben volgens mij nog wat gedaan met een trein. Hey, en dan de hele dag er zo in zitten. Dat is goed. Dat is ook nog een mooie opgave in de skier. En nu nummer 41 inmiddels in Bieltje. Grote wagen, VV de Viersbierste met vastelovend, gewoon velos. Dit jaar als Mario Bros.
Ja, ook dat is weer in, hè, Jeroen? Met als motivatie bij dat thema. We wouden het met Mario Bros maken. Daarbij kwam dit motto God van pas. We hebben vorig jaar een eerste gedeelde prijs gehad bij de grote wagens. En je vroeger goed gespeeld, Mario? Zeker. Ja. Want eerlijk toch even dat we dat nog steeds wel eens af en toe doen. Ja, nee, ik moet net zeggen, dat doe ik ook weer. Dat geef ik heel eerlijk toe. Maar daarom zeg ik al, ook, dat is op een of andere manier zinnen van die dingen die gewoon niet verloren. En als Mario er dus één van in ieder geval. Het L komen ze. Ja, en ook hier weer een jonge enthousiaste groep. Het is gewoon allemaal verkleed in het thema. Ja, ding aan Mario en het komt terug. Dus dat hebben ze goed gedaan. De prinses zit bovenop het kastielke. Ja, die moest je wel altijd in het kasteel redden, hè? Ja. Moest je een lange sprong maken door het flexje net om lief te krijgen. En dan kost hij Mario het kasteel in. Ik kan alleen hier nog niet het kasteel in zijn redden. We stonden helemaal los met dit jaar door Mario Bros. Luigi en Mario is gewoon groot op een wagen. Ja, en schoon doorgemaakt, zei trouwens. Dat mogen we wel even gezagsberen. VV, de VSB'ste met Vastelovend gewoon weer los. Dit jaar als Mario Bros. Oei, ik wil er niet opkomen, hè. Zal ik zo'n berg? En dan gaan we door naar nummer 42. VV de Vrijbuiters met Uitgeteld. Ja. VV nog niet met Mansat. Zo blij met mijn dikke batterij. Ja, dat ding ik ook alweer gelijk wel bij, als ik heel eerlijk ben. Maar ik zie ze er komen met een fiets. Ik zat met een dikke batterij, ja. Maar ik zie het niet kijken. Dan ga ik ook met een fiets aan. Niet over thee, ja. Nee. Die hebben een hele dikke batterij achter op een fiets. Te blij.
Ik denk dat de allereerste elektrische fiets is geweest. Ik heb het hier ook. Nou, ik hoop dat er een goede standaard onder zit. Om hem recht te zetten Ja, met met allemaal recht hoor, ja. zuur dikke batterij. Maar hier ook weer een klein beetje de dubbelzinnigheid, Jeroen. Niet alleen die batterij achterop, maar kijk eens even naar ja. Leg zij dus erop. Leg zij dus uit, hè. Ja, we lotten daar gewoon ook. Kijk eens even naar de vod. Kijk eens naar de kont, want dat neemt zo lekker een dikke batterij. Oei, kijk dan, 45. 45 Kien. Duo V3 Werm S. Angus. Ja, toch valt je het vandaag redelijk met. Ik kan me wel voorstellen als hij heel stil op een wagen stond, dat het een ander verhaal is. Dan kan je het wat kooier hebben. Dan goed, dan kan je op kleien. Maar dat heeft deze in ieder geval niet gedaan. Nee, oei, in de bloedebast. Je moet trouwens ook echt even opwarmen. De heet er oei, een ijskluntje, kuntjes uit. Ja, meine Damen und Herren. Dat is hier wel hip tegenwoordig, hè. Europäische Gemeinschaft. Een ijsbad nemen we op. Heb je het gedaan? Nee. Nee, ik ga niet. Oh, niet van plan? Nee, ja, nou ja, ik weet niet. Nee, ja. En nu Misschien als ik een keer 40 graden koers heb of zo, dan... Nu in de actualiteit erop. De Durstvliegel over de Nerische Cultuurstad. Ja. Den Bürgervater Raimund. Zeven de dorsvlegels. De humoristische uitbeelding van deze eervolle titel eigenlijk. Hè? Dus wat wat ze aangeven. de Nerische Cultuurstad. Ja. 2024. Ja, dat zien we benieuwd. Zo zien we benieuwd, zo mogen het zeggen. Ja. Niet alleen benieuwd, maar we zien zo ook benieuwd. Zich wat te verwachten en Rob dat dit thema ging terugkomen tijdens de optocht. Ja, ik denk dat zij het niet uit gedaan Jeroen, dat het een gemiste kans is geweest. Pieter Kuntje, imitator van onze burgemeester aan. Bekans, hè? Bekans echt. Ja. Bekans echt. De opperroksteker. Alle boeboes zijn voorbij gekomen bij nummer 46. Van de Durstvliegel, Wiert Hoogstad Nerische Europese Gemeinschaft 2024. En nu naar 47, een trio. VV Vetnel en Vurs van de Purs. Ja, ook die al jaren actief wat dat betreft bij de Rokstekersoptocht. Dat is allemaal weg. Opgericht in 2011. Zij moesten de Poedelprijs gekregen, Jeroen. De Poedelprijs. Ja, goed, het kan maar een naam hebben natuurlijk, hè. Nee, want het is een prijs is een prijs. Of het nou een derde prijs is, een tweede prijs, een eerste prijs. Een prijs is een prijs. Ik vind sowieso dat iedereen een prijs verdient. Alleen al voor de meute. Alleen al voor de meute die hij erin steekt. Al die weken, mondje. Kijk, daar komen ze aan. Met de wechterwagen. De leeuwklassen van Schutterij Sint-Solvius in Limburg zich onmiddellijk melden bij de federatieraad.
En daar is alweer nummer 48. VV de Voele Vuurmiddag. Den Ooie Lemburger. Je werd toch een keer gek van geluk als je bij je volle verstaan kost. Loop bij boeren zien. Niet heel veel uitleg met de geven, denk ik, Jeroen. Nee, dat is een goede naam. VV de Voele Vuurmiddag. Ja. Den Ooie Limburger. Ook dit had ik wel verwacht, een klein beetje toch in de optocht, Jeroen. Zeker zei je dan kijkt het eigenlijk het OLS en de Wiertmuseum. Dan moet dat toch mij gesport zien met alles wat er... een beetje de draak mee gestoken weer, ja. Dus dat... Kom, groepelen met z'n tweeën. Dat hebben ze in ieder geval aangedurfd om dat te gaan doen. Kijk, dat is een LVK op een wagen. Een LVK die op mij nou een Ooie Limburger op een wagen. Maar ik snap er van werken, er wordt ook zoveel georganiseerd natuurlijk. Oei, 480 hectare gras. Den Ooie Limburger. Het stel. Alman. Dichtrijden daadwerkelijk in zijn bloed de bas op een wagen op. Ik ben voor die persoon heel erg blij dat dit te kort is vandaag. Begin goed wel onderop liggen. Goed, dat is toch af en toe een borreltje drinken om weer wat warm te weren. Dat zal toch wel? Misschien al aan het begin van de optocht een heel fles naar binnen gedood. Dat kan natuurlijk ook. Dat kan natuurlijk ook, ja. Dat is goed, nu vol dat je op één zo'n wagen kunt krijgen, hè. 1 keer 11 jaar bestonden ze. Ja, en ondanks zo'n minder leuk bericht eigenlijk, hè. Toch de kracht vingen om zo'n wagen te bouwen. Toch de kracht, ja, maar dat hebben ze denk ik ook voor de jongen natuurlijk gedaan. En Eindeld over een goede in de eerste prijs. Hebben we het nu in de Wisselmoer gewonnen. Een L. En een 16e Rabbedap. Dat zijn nou nog eens goede namen voor prijzen, hè. Is oortgenomen, al 11 jaar samen bijeen. Herinneringen van zo onderheen. Prachtige wagens, optochten en momenten van onze chaos door de schoot. Net zitten ze met vaste lorensbloed. We zijn groot op 10 kracht. Voor hun lopen we deze vaste lorenspracht. Tussen al deze rollen is het onze superheid tegen strolen. VV enige chaos. Tussen al die verrollen is het onze superheid die blijft stralen.
En van 49 naar nummer 50. VV Vetkei en wat doe je zelf aan? Ik zie het al. Rollers zelf aan. Zijn gebruikt. Maar lekker weer met een optocht. Ja, liep me ook. Dat is wel weer, hè? Er wordt er een ingepakt. Een van onze cameramannen. Ja? En dan wordt er toch aan geloven. Ja. Wat doe je zelf aan? Ja, die kent ze, ze overal. Zelf aan. Wat doe je nu zelf aan? De spullen zaten hebben mee. Goeie Rob. Ja, daar komen we. Ja, we moeten er ook aan geleven. Ja. Helaas. Ja, als hij dat doet, zit hij kapot, jong. En gezellig van, nog een rondje, nog een leukste. We hebben wel een beetje sturen in de rug, dat is wel fijn. Dat is wel lekker, ja. Nog in de stoel erbij. Ik doe wel maar zo. De celofaan is los. Zo. Zie je, fijn. Oh, lekker, zie je. Ja, nog een krukje erbij. Ja, lekker man. Als Heineken sta je veel gezoep uit, dan val je dit zo op. Wat doe je zelf aan? VV Vetkei nummer 50 en nummer 51, die komen hier nu ook aan, dat uur. VV kunnen op kamp met Riek. Staalwol begint er niet aan. Oei, dat is een wolf. En één meteen achteraan een grote groep 52. VV de Kovers. Zeer al gesneukt. Ja, de Kovers ook al jaren actief bij de optocht. En eigenlijk wel eigenlijk overal wel een beetje bewegen. Die nacht springt zich snel in zwak vloeit. Er is maar één ding dat nog, dat is onlieve halen. Dat is gewoon wat het doet. En als een meisje dan nog nooit ik wil om af te dalen. Ik kom tegen hoe je moet. Ai, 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 die smaakt zich hier terug. Ai, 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 als je het is vast over het gevoel. Er is maar één ding dat nog, VV de Kovers zijn voorbij. Nummer 52, zeer al gesneukt. Ja, vers juist, Jeroen, we hebben juist wat gekregen. Ja, schoon sneukst. Ik weet niet waar het is, maar dat is voor straks. Ziet de zin al veel geweest. Ja, maar ik wil even goed wat van dik hebben hier. Dan zie je ook door mij gesneukt. Van dik sowieso, dat weet ze. Maar ja, die ga je neer te andere niet. Weet ik niet. Wat heb ik niet? Ja, je niet. Ja, wacht. Kan je maar even komen? Kom ze wel nog wat aan, alsjeblieft. Ja. Oh ja, daar heb je vorig jaar heen, ja. Ja, maar dit, hè? Even opletten, want dit is de nauwe. De nauwe, ja. Hoppa. Salut. Tata. Zie je Rob, schone sticker aan de Kovers gekregen. Ja, ik had er vorig jaar ook een gekregen. Dus 62 al zinnig. Ja. Vorig jaar reist er ook een, maar hoe die is gebleven, weet je niet. Nou, nu weer in de nauwe, dus kan er weer tegenaan. En dan kunnen we vanuit 52 door naar 53, namelijk VV de hotdogs. Oh, lekker. Een hotdog. Cool en de gang. Dat zou wel lekker zijn, ja. Het zou niet verkeerd zijn. En, lekker wat te eten, lekker wat te drinken.
Groepje Nugentje Grop, nummer 53, dat de Hot Dogs. Hoe ziet het al gegaan is hier, Jeroen? Dat er een zit van, hij je nog in een wagen ter beschikking? Ja, ik heb nog wel wat stoon. Oh, deze rijdt wel zelf nog. Deze rijdt wel zelf, ja. En Remco, eerst kijk of je winter heeft in cool zit. Dat is jouw cool. Dat is toch lekker, dat is toch lekker. Dat is cool. En dan gaan we zo meteen door, Jeroen, naar nummer 54. Ik zie het al komen. VV de Kluutjes in de oelie. Ja, het is ook gewoon letterlijk aan de oelie zien. Die zijn al 32 jaar actief in de optocht. Met grote wagens, kleine wagens. En hebben we volgens mij ook al diverse prijsjes voor mogen ontvangen. En in de oelie sluit natuurlijk op lekkere flink dranksknop hebben. Schoenwagentje hebben ze gebouwd. Op zoek naar oelie. Ja, het hoeft niet altijd groot, Jeroen. Soms, ik ben heel eerlijk, dat is wel chic, grote wagens, maar dat vind ik het schone dingen ook aan deze optocht. We hebben eilingen, we hebben duo's, we hebben trio's, we hebben kwartetten, we hebben kleine groepen, grote groepen. En welke creatie dit zo maken is stuk voor stuk altijd weer ja, toch goed schoon. Heel gedetailleerd gemaakt, het. Ja, dat moet ik wel zeggen. Ja. Lekker de olieveertjes erbij. Lekker gezicht ingesmeerd met stroop. Heerlijk. Heerlijk. Plekt zich zo lekker straks, hè. Ik ben benieuwd dat die vanavond naar de prijs uitreiking of dat ze er dan nog zoiets zien. Ik vermoed van wel. Het is een paar wasbeurten nodig. Ja, maar dan zijn er ook echt die dat doen, hè. Er zijn er echt bij die gaan naar Hoesheer of in ieder geval terug naar de Loerdsheer. Door de creatie neerzetten. En dan is het gewoon rap eten en doen naar de stad, hè. En dan vanavond naar de prijsuitreiking. Vanaf naar de prijsuitreiking, ja. Op een merentje wordt het gedaan. Voor de Gouden Rog. In ieder thema natuurlijk nog een prijs. Ja. Voor de knauwelprijs. De knauwelprijs, de hey-up-prijs. Hey-up-prijs, ja. Nummer 55 komt eraan. Een grote wagen van VV de Verfkwasten. En hoofdgerecht. Ik is er wel honger van, hè? Net hotdogs, nou, de hoofdgerecht. Ja. Ja, ze hebben 1 hoofdgerecht bij, stiert er. 1 grote kop en dat is het hoofdgerecht. Dan werden we weer teleurgesteld. 2020 zijn ze tweede geworden die jullie op de hei en in 2017 de schoonste wagen bij de schooloptocht op de hei. Hey, wat is het door? Kijk, op ieder deenblad een hoofdgerecht.
was de grote wagen van VVD Verfkwast uit de Hei met hoofdgerecht. En dan gewoon naar nummer 56, een eenling. VV Noordsneert met vogelverschrikker. Zie je nog wel een staan ergens? Een vogelverschrikker? Weinig meer. Weinig meer? Maar hier komt ze er een aan. Oeh, kijk, ja, dat is een echte verschrikker, ja. U ziet het net nooit te doen, hè? Ja, heel af en toe bij die boerderijwinkels zien ze wel nog staan. Ja, want die hebben het fijn allemaal hun eigen dingen staan. Dus en voor de rest is dat wel wat minder goed. Weer opzetten. Ja. 4, 3. Ja! En nummer 57. Sorry. Komt eraan. VV1 Hongerijn met Vertellen neer de mij. Oeh, dat wordt flink getijld door de fanfare. Van 57 gaan we naar 58. Dat is meestal, hè? Ja. Ich en Ugh is nummer 58 en strak de vaste love in 2025. Oh, die kijken al van jaar vooruit. Ja, en kijk maar hoe die zijn geweest voor de luppen. Ze naar Turkije zijn geweest, dus erop. Ja, daar ligt het wel op, hè? Er gaan veel mensen hier tegenwoordig om van alles te laten doen. Ja. En hier luppen weer de kooikarper die. Kijk, en die hebben al de linkjes gezet en voor de rest wat ze nog willen laten doen. Ja, dus de rest dat komt er ook nog aan, ja. En dan nummer 59. VV de kont tegen de krup en eindling jonge jongen. Dat is een combinatie. Geen dikpik, maar wel lekker warm nieuwtjes. Dat is goed gevonden. Dat is goed gevonden, absoluut. Dat, ja goed, Jeroen, kunnen we niet meer. Dikpiks, dan ging het ook heel veel over in het noos. Ja, het afgelopen jaar ook vol in het noos geweest. Vol in het noos geweest. En dit is ook weer zo'n onderwerp, ja, dat kun je niet laten schieten om er iets mee te doen. Geen dikpik, maar wel warm nieuwtjes. Dan gaan we de laatste nummers in. Nummer 60. Ja, nog iets rappen wat dat betreft. Veertrekken de Ker. Zat op tv. Met als motto Enne oog scannen. En dan zie je een grote QR-code op het wagentje. Pak er een telefoon eens, kijk eens of hij me kan scannen. Ik trek de QR. Ik trek de Ker. We zullen hem zo scannen, hoe we dan bij uitkomen. Ja, ik ben toch wel benieuwd, joh. Ja, ik zal hem eens pakken. Er zullen er vast een paar zijn die dat geprobeerd hebben. Wij gaan gewoon het doen, proberen zinnig. Hoe komen we eruit? En oog scannen. Daar zien we dan. Die is QR een worm te lopen. Ja, je kunt hem echt scannen. Ja, je kunt hem in ieder geval echt scannen. Ja, dan kon je op een website uit van de heren. Speciaal gemaakt voor de optocht. We hebben een fijne gescan al. En dan nog de dragrace op nummer 61. Ja, VV de Tupkes. Ik heb begrepen dat dit de relatie grote wagen is die ze gaan bouwen. En wat verenigd, zeg? En inderdaad, waardverenigd. We hebben nog even alles uit de kast moeten halen, maar dat is bij veel verenigingen. Ze beginnen vaak wel op het iets. Maar het is toch altijd dat ze net vuren en moet het toch gebeuren, moet het toch nog gebeuren, ja. Dan moet er nog van alles gebeuren. Ah, of we maken er gauw nog dit even bij. Ja, dat hij ook.
En dan wordt Jan en allemaal gevraagd met de helpen. Dan moet geschilderd weer, dan moet dit gebeuren. Dan moet Player gemaakt weer. Player gemaakt weer. En dan is het vandaag zoiets. Dragrace van VV de Tupkes nummer 61 in de optocht. Met een aantal flinke wagens achter elkaar. Ja, van de hei, hè, de Tupkes. En wat ik heb gelezen van Jeroen is dat ook ze gewoon met het probleem zitten, de locatie. Ze zoten ergens, maar dan moeten ze weg en hebben nog niks anders gevonden of gekregen. Waardoor ze hebben gezegd, dit wordt de laatste keer. Ja, ben ik mezelf in ieder geval ook uit. Als pap heeft me ook echt, en als man trouwens ook, ben ik echt met de paplepel de vastelovend ingegeven. Ja. Ja, ik weet het echt nog wel, dat je hier vroeger de ooie poort van Limburg gaat liggen. We gingen van aan de touw en de café's in en ja, ook de ooie Wierter nummertjes en zo. Ja, ik weet ze nog allemaal wel. Ja, Beatrix was vast stek bij ons, Rob. Ah, ja, dat is toch weer dit ver vanaf. Ja. Nee. Die is ook al heel lang leeg. En de paplepel wordt dus flink maar ingegoerd in even uur. Ik kan het overigens ook eerder in aanrooien. Ja, toch een jong goed op te vullen met de vastelovens. Met de cultuur, hè? Ja, Want het is niet alleen een knauwel en het is niet alleen fijn een drankje drinken. En ook door niet vergeten, Jeroen, want dan maak ik me echt de laatste jaren wel zorgen, het dialect. Ja, maak je echt al zorgen? Ik maak me echt zorgen, omdat er best wel wat jeugd is die toch geen plat kallen. Daarom wil ik ook tegen iedereen zeggen, kuil plat tegen de jongen, leer ze dat alsjeblieft aan, want Nederlands of Huilands, zoals ze het dan zo goed kunnen zeggen, dat leren ze echt op school. Kijk toch hier te pap. We doen naar nummer 63, kleine groep VV Verderlol afblieven. Nou, het lijkt ze met schilderen te maken te hebben. In ieder geval ergens is na. Ja, ik zie moes en velkens volgens mij ook. Van die dingen dat je altijd in de zomer ophangt, hoe die vliegen aan kunnen plekken en zo. Dat bergje inderdaad, wat je zag. Oei, en een cactus, ook afblieven. En de cactus ook verstandig om door vanaf te blijven. Ik vind nummer 64 wel een hele bijzondere, Jeroen, die eraan komt. VV de Knoos, maar ik loop dit jaar niet mee. Maar ze zitten er toch echt bij. Ah, ik zie het al. Dan zit je er toch in een stoel.
Ik loop dit jaar niet mee, nummer 64. De eindigt, de hanger zit echt wel. Ja, precies, de eindigt, de hanger wel. Volgend jaar maar weer, hè. Het 4 nummers te gewoon erop. Ja, nu ging het wel rap, ja, wat dat betreft. Ik wil niet zeggen dat het altijd moeizaam op gang komt, helemaal niet. Maar je gaat af en toe wat gaat en dan denk je van, ja, hoe blieft het nou? Maar dan straks eigenlijk, nog zeggen, ging het in een rap tempo dat het allemaal voorbij kwam. Want hier in Bieltje al veel nummer 65 en nummer 66 die eraan komen op het bassin. En dan moet nog een heel stuk, hè? Ja, goed dat heel zeggen. single rond. Ja, die zijn hier pas halverwege, hè. Ja. Dus wat dat betreft is het we hebben nog niet, de gewoon nog niet Vivi niet voor de poes. Als Arajas, Vivi de Badgraven en dan sluiten we af met Stadsprins Ruud ten Eerste. En ik ga uit dat er straks... Die ik er in de verte ook al sinds bij in al het publiek. Ja, en ik ga uit dat het straks met ik over heb. Vroeger had je die buurtvereniging die Prinsenwagens bouwde. Later op, nadat er verenigingen kwamen en dan waren ze een prins, dan mochten die ook de Prinsenwagen bouwen. Maar uiteindelijk hebben ze nu bij de Rockstekkers al jarenlang dezelfde Prinsenwagen, hoe dat iedere jaar een prins in moest schitteren. En dit jaar Ruud ten Eerste. En nummer 65 hebben we inmiddels in Bieltje. Vivi niet voor de poes. Geert versus Geert, de verkeerde kant. Geert Gabriels en Geert Wilders. Ja, en die kon natuurlijk in Den Haag met elkaar van de om kregen. Ja. En dan Geert heeft ook heel hard gezegd dat hij heel wat voor Limburg wil doen en ook voor Weer. Dus ik ben wel heel erg benieuwd. Welke Geert, Rob? Ja, dat is de vraag, hè. Welke Geert? Dat is de vraag, ja. Is het hier van rechts of het hier van links? Misschien moeten we hem vragen, maar ja, dat is ook weer aan Wim Vroijdet. Allebei natuurlijk, hè. Dan heb ik ze in 6 Geerten, nee. Nummer 66, Verhouden erop los, als Arajas. En nog eerder, joh, mij. En iedereen aan de kant, met een rammelaar, met een trommeltje, mogen allemaal meedoen. We zijn gewoon op naar de laatste 2 nummers. Nummer 67, de Badgraven. Met Dus Niet ofwel. En nummer 68. Maar wat is nou? Ja, dat komen we zo in. Dat komen we zo in, hè. Is nou ofwel of niet. En dan nummer 68, de Stadsprins Ruud ten Eerste. Een vaste loving voor iedereen, doordraait je hem. De afkondiging, als ze voorbij zijn.
Dan zijn ze dan die laatste 2 nummers achter elkaar aan, Rob. Vivi de Badraven, dus niet. Overal. En ik zie overigens dat Rob Willems, nummer 67, die moet wel een beetje doorlopen. Anders ligt ze daar ook in de trakker. En dat was de Prins Ruud den Eerste. Ja, Prins Ruud den Eerste van Vastelandvereniging de Rogstekers. En zijn gevolg, vastelovend voor iedereen, dat draait je de misschien motto. Zijn devies. En Ruud is in de Vasteland verder en herdeneren. Ik daar wil und Kirchhof. Wat den ik zag, dat zeg ik niet nog. Stand ik bij mijn hemdische Konfetti. Dan zat es hier, dan geht alles ganz paletti. Und klinkt dat schon beschaft. Ja, Jeroen, en dan groepen we achter de laatste wagen. Ja. De Rogstekers. We lopen achter Ruud aan eigenlijk, hè? Ja. Gaan we doen het hele rondje nog afmaken. Hey Rob. Krijgen we het wel weer, denk ik. Dat is wel mooi, ja. Rob, hartelijk bedankt. Ja, jij ook bedankt. Het was gezellig om mee samen met de verslag te mogen doen. Ja, en het was een schone optocht ook. Ja, de 86 leuke creaties weer. Dus de vraag is nou, wem gaat er vandoor met de Gouden Rog? Wem gaat er vandoor met de Knauwenprijs, de Heijenprijs? Vanavond die 8 uur op een Merentjan, wordt ze allemaal bekend gemaakt. Ja. En ja, de optocht kun je eigenlijk zo dik terugkijken als je wilt. Ja, want je kunt hem op televisie kijken bij WeerderFM televisie. Je kunt hem online terugkijken op weerderfm.nl. Dus dan sta je zin uit om de optocht nog eens te kijken, of 2 of 3 of 4 keer. Ook leuk voor de deelnemers hebben. Die kunnen ook een keer terugkijken wie ze in beeld zijn gebracht. Zo is het live vanaf het bassin het verslag. Rob, dankjewel. Ja, Jeroen, jij ook bedankt. Goeie vastelovend. Dank, jij ook en tot volgend jaar. Tot volgend jaar. Loestert voor de beste vastelovendmuziek uit het Wierterland naar wiertfm.nl.